Goedenavond, heren. Hebben we er een beetje zin in? Mag ik alsjeblieft een daverend applaus voor Stefan Buitenhuis? Wij gehandicapten, wij kennen elkaar allemaal. We zitten ook met elkaar in een WhatsApp-groepje, de Handic-app. Who let the dogs out? Voor de laatste deelnemer van de avond. Dit is Anne-Helena Kennis. Goedenavond, Sportpaleis! De winnaar van de publieksprijs is Anne-Helena Kennis. Dames en heren, het doet mij deugd om de juryprijs uit te reiken aan de jongens van Kolder.